onze leerling. La Prins Eva, de eerste. Nou, wat is dat nou voor een antwoord? Ik bedoel, de La Prins Eva, de eerste. Dat is toch niks. Ik bedoel, ik kom soms in scholen en dan zeg ik dus, dan wil ik die leerlingen wat laten uitdrukken enzovoort. En dan zeggen jullie nou eens een keer op een beetje hardere manier. Allah, Prins Eva de Eerste!